can't believe you just don't care. We hebben het Appie Rammers, legendarische bassist van de Outsiders, CC Inc. CCC Inc. Daar maar beginnen wel. Vallen uit. Ik denk, je was in. Ja. Daar ben het niet. En hier is de oefenronde. Elke vreten jong. Ik ben beleid. Ja. Everybody knows I am. Goedemiddag. I got a black cat, boom. I got a mojo too. I got a giant kangaroo. I'm just gonna mess with you. I'm gonna make you better with me right now. Wild thing, you make my heart sing. You make everything groovy. Shake, shake, shake a wild thing. Wild thing, I think I love you. I wanna know for sure. So come on and hold me tight. I love you. Wild thing, you make my heart sing. You make everything groovy. Shake, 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 wild thing. Shake it, wild thing. Yeah, shake it, wild thing. Wild thing, I think you move me. But I won't know for sure. Wij zijn op een magische plek, volgens mij. Wij moesten een heel lange rijden om hier te komen. Ik ben ergens waar ik nog nooit west ben. Maar het is hier schitterend. Het zit hier op een hele oude terp. Zul je van alles in de groen zitten, ik weet net wat alweer. Maar zo'n begin jaren 80 is het wemplak van, nou, misschien wel de meest legendarische bassist die het in Friesland heeft. Als jullie daar zelf bescheidener ideeën over hebben. Appie Rammers. Ooit bassist van de Outsiders, CCC Inc. Ja, ook nog. Wat nog meer, Appie? Ik weet niet, gebeurd is iemand heeft een boek geschreven over de Nederlandse popmuziek. Ja. En die kwam hier en ik noemde het naam op en een heleboel en zo. En toen hij nog 2-3 namen op, die was ik vergeten. Ik kan mij een bandje herinneren, dat heette volgens mij gewoon Appie en de Rammers, klopt dat? Ja, dat nee, niet. Willem zat erbij. Ik Had speel nog nog ergens een functie misschien, nee, niet meer. Ja, dat is in 1998 of zo, denk ik. 96, 97. 96, ja. Ja. Shaky Sam. Ja, Shaky Sham. Ja, dat ook echt. ja. Ik voel eerst aan LP, dubbel LP, dus die erachterop nou met mijn foto en alles. Zeker Sam. Ja. Ja, maar dat heb ik ook. Kortom, een legendarische bassist. Sorry, ik zit te laag. En ik moet even ik heb eigenlijk verder niks te vertellen, want de muziek maar voor zich spreken. Ik heb eigenlijk maar één vraag. Roken is verplicht hier? Ja, je hebt het zelf geschreven hoor. Komen hier wel eens dames? Mogen die hier komen? Jawel, Ja? je moet ook roken. Die moeten wel roken, oké. En kinderen ook trouwens. Gaan we ook een rol liedje doen? Nee, simpelweg als de kinderen hier zijn, daar rook ik dus. Ja. En dan rook je gewoon mee, want het hok is geïsoleerd.
En ik kan amper ademhalen hier, want het is goed geïsoleerd. Dus, waar is het ooit mee begonnen? Qua muziek. Ja. Waar ben je begonnen? Met Leen. En Bas eigenlijk kwam dat in jaar of 15 hadden we vriendjes over de vloer, die bleven ook slapen. En, bij mijn moeder thuis vroeg en mijn vader. En dan ging de bassist eruit, dus ik een basgitaar kopen. Ik denk, leuk, maar ze vonden me niet goed genoeg. Toen ben ik op lessen gegaan, na een half jaar. En toen heb ik in de Utrechtse straat, en er was advertentie, bassist en drummer gezocht. En Leen drumde dus. Dat is een vriendje, die kan ik, pas 62 jaar geloof ik. En die drumde dus, nou dat sloeg aan. En toen werd het, dat werd wel wat eigenlijk per ongeluk. Ik kan er niks aan doen. Waar is Max erbij? Ging helemaal vanzelf, ja, die zat er ook bij. Ja. Toen al? Ja, meteen. Outsiders. Ja. Ja, maar die waren al een Leen tijdje bezig. Niet bij Leen al, de eerste band. Nee, voor ons was het de eerste band. Ja. We hadden ervoor een bandje, speelde ik theekisten pas, maar die deed niet echt gitaar. En daar hebben we een foto van, maar dat is ook alles. Nooit gespeeld. Nee, en echt niet echt muziek gemaakt, ook wel geprobeerd, maar dat lukte niet echt. Maar gewoon een echte basgitaar genomen. Ja. Ja, die had ik voor dat andere bandje, waar ik niet bij mocht. Was niet goed genoeg. Ja. Ben je altijd full-prof muzikant geweest? Zelfs dat kan ik niet, maar ja. Het is zo geboren, ik kan er niks aan doen. Ik heb het niet uitbedacht, dat gebeurt. Is me overkomen, ik kan kinderen ook niks aan doen. Hoe is je Friesland terechtgekomen trouwens? Ik speelde met een bandje, Pan, was ik net uit CCC. Vrouw kwijt, kind bij, band kwijt, alles kwijt. Dus ik in de kroeg was echt zware alcoholist op dat moment. Nu nog een klein beetje, maar niet zo erg als toen. En dan speelden we in, we oefenden in, weet je dat, de Tietjerk. En zaten we in de kroeg in Leeuwarden en kwam ik Marijke tegen, die is meegegaan. En sindsdien nog één keer is ze thuis wezen slapen en een week later kwam ze in Amsterdam wonen. En dan heb ik een half jaar gewoond en toen gingen we verhuizen. Naar Friesland, naar Ten Aard. Dat is in 1975. Dat is ook al lang geleden, hè? Goh, ik word echt oud. Maar goed, het kan er ook niet zo. Ja, volgende week word ik 70. Precies, daarom ben we hier. Want Appie Rammers, dat is natuurlijk reden genoeg om een keer hier tel te komen. Maar het is toevallig ik nog zat dat hij Nijwieken, de gezegende leeftijd van zondag hier. Wie verzint dat? Je ziet het hier niet aan. Nou, als ik in de spiegel krijg, dan zie ik wel iets anders dan vroeger, hoor. Ja, dat zal. Maar van binnen wil het niet. Nee. De geest is nog steeds jaren 20, 30. Ja. 30 al? Maar dat weet ik niet. Dat vind ik wel oud, hoor. 25. Wat was voor jou de mooiste periode? Bij de Outsiders? Ja, Outsiders natuurlijk. Ja. Zie ben ik zo gelukkig geweest. Ik weet een keer Snoopy, het hondje. Ja. Die heeft een tekenfilm ding, hè. Die heeft een plaatje, staat die 6 plaatjes, gek in de ronde te dansen. Laatste plaatje, ik ben gelukkig maar 1 keer per jaar jarig. Zo'n gevoel heb ik precies ook wel gehad. Zo blij en gelukkig. En, Maar de rekening was erg duur. Ja, dat was een hele andere kant. Letterlijk, financieel of? Alles. Alles, fysiek financieel, ook, letterlijk, ja. Vrouw kwijt, kind kwijt, band kwijt. Dan ben je niet gelukkig. Ja. Later ook nog hond kwijt. Maar dan ben je met oud en nieuw op het strand in Egmond. Ja, daar schrok die hond een beetje van. Die liep altijd los en die ging ook met CC mee, hè. Dan liep je gewoon door het publiek heen en dan kwam je op het podium. Maar achter het podium lag mijn jas en dan ging achter de speaker slapen. Was niet zoveel lawaai, dacht ik. Je hield van die hond? Ja, tuurlijk. Nog. Van beesten. En dat is, ik ben vanavond nog langs de schapen gereden. Daar keek ik op. Het is even geen schapenrijk 90, 100 als ik het red. Ga ik keihard. Een schaap en een 20 of zo. En er staat een schaap voor je ding. Zei helemaal stil. Van, nou, ga je nog opzij hoe zitten? Moet ik nou uitstappen? Nee, nou oké. En dan gaan we weer voorzichtig verder. Maar daar geniet ik van. Dat vind ik echt leuk. Ja. Terwijl ik verschrikkelijke haast had natuurlijk. Ja. Heb je altijd in de auto, tenminste ik. Dat is niet goed. Wat voor tijd was het met de Outsiders? Ik bedoel, ja, wild. Succes, wild, rock'n'roll. Ja, maar weinig drank, wel drugs, maar hasjes, hè. Meer niet. Waarom was dat bijzonder? Waarom was die Outsiders zo bijzonder? Ik weet niet, dat is apart. Klikte allemaal? Het klikte, alles klopte. En niemand kon het eigenlijk.
Wally kan niet zingen. Ronnie speelde heel idioot gitaar. Leen kon wel drummen, dat is de enige eigenlijk. Dat is heel goed. Ik kan helemaal geen bas spelen. Ik kan mezelf niet eens naspelen. En dat is echt waar. De outsider... Outsiders ook dingen niet. Alle dingen niet. Ik improviseer steeds weer een beetje. Ja. Een beetje hoor, ik weet wat ik doe. Maar ik doe wel steeds andere dingen. Ik denk, wat ik niet doen. Soms, onderweg. Maar ja, daar ben ik al bezig. En zo gaat dat. Ik ben echt een beetje, ja. Maar was het dan ook, bijzonder vanwege het succes of was het ook om andere reden bijzonder? Gewoon, ja, het gebeurde gewoon. Ja. Uiteindelijk moet je het in de gaten. Ja. Het overkwam je gewoon. Ja, en natuurlijk waren we heel blij. Dat is logisch, toch? Ja, gewoon jongens uit Amsterdam. Ja. Ja, van die gillende meiden. Zo eens een keer in Winschoten was Wally Tax aan de ene kant van het podium afgehaald door meiden en ik aan de andere kant. Nou, leuk. En dan zit ik in de kleedkamer, ik was mijn schoenen kwijt. Komen die dames, ik kon mijn schoenen terugbrengen. Nou, dames, meisjes van ja, 14, 15, 16, weet ik veel. En dan moest je op blote buik of op titel moest je handtekening zetten. Dus dat is de tijd. En ze vielen ook flauw, hè. Wauw, een soort Beatles. En dat verhaal, hè, van met de Rolling Stones. Ja, het voorprogramma, hè? Hebben jullie hier nog gespeeld? Ja, Ja. dat is in Ja. Brabanthallen. Ja. in de Brabanthallen. En bij de Rolling Stones vielen met 3 meisjes flauw. Dat liep een beetje uit de hand bij jullie, hè? Bij ons 12. Ja. Dat ging gewoon veel beter. Mick Jagger jaloers op jou? Dat weet ik niet. Ik weet wel dat het stond in zo'n ruimte, weet je wel. Dat was een centrale ruimte en waren wat kleedkamers en zo. En dan kwam Bill Wyman naar boven lopen. Ik helemaal, want ik zag wel tegen hem op natuurlijk. Ja. En dan krijgen we nou. Ik moest opzij gaan, want ik stond voor de wc-deur. Ik ken jullie. Nee. Dat was alles. Ja. Nou, dat was een heel bijzondere tijd, absoluut. Ja. Ja, hele mooie dingen meegemaakt, echt. Ja. En in Parijs ook wel een grappig verhaal. Speelden Leen en ik waren niet doorgeleerd, hè. Wally, Ronnie en Tom Krabbe dan wel, hoor. Die hebben een MULO gehad of zo. Wij niet. En dan zitten we in Parijs en zeggen Leen, goh, het gaat slecht, ze roepen allemaal boe. Dag bij dag echt dat het slecht ging. Maar ze zeiden bon, bon, bon. En wij dachten dus, boe, Frans voor boe. Maar dat was het dus niet. Ja, ja dat echt een hele bijzondere tijd. Ja, heel leuk. Waar hebben jullie allemaal wel niet gespeeld dan met de Outsiders? Was het heel Europa of? Nou, voornamelijk Nederland. In Parijs en in Londen hebben we opnamen gemaakt in de studio van de Kings. Nou, Pi Studios was niet echt van de Kings. Maar. En nou, niet zoveel. Ik niet. Later zijn ze in Duitsland, ben ik nooit geweest. Jullie wel. Maar in 68 ben ik eruit gegaan omdat Jan Verzette had optredens. Jan was de manager in Jan Verzette. En die had optredens in een kroeg in Krommenie volgens mij. 3 dagen, vrijdag, zaterdag en zondag. En de derde dag was er niemand. En voor heel weinig geld ook nog. En ik zei tegen Jan Verzette, nou, vond ik dom dat je niet moet doen. Zegt hij, ja, maar ik moet de zaal houden, de vriend houden, zo'n heel verhaal. En dan kreeg ik een briefje opgestuurd van, u bent eruit. Hele deftig geworden allemaal, dat kan ik dus niet. Maar ja, ik had vriendjes die hadden wel doorgeleerd en die konden diezelfde deftige woorden gebruiken. Die schreven hetzelfde briefje terug van, nou, het is jouw idee, maar laat maar. En toen ben ik eruit dus gegaan. En ik 4 maanden in Frankrijk echt als God geleefd. Ik was ook de bakker wat Maar Kita. begrijp ik goed, je bent 68 eruit. jij bent door de manager uit je eigen band gezet. Ja. Min of meer. Dat was jouw beentje, dat was niet zijn beentje. Nee, maar hij was de manager, hij Ja. was de baas. Ja. Hij wist het Ja. allemaal veel beter. En wat zeiden die andere jongens er dan van? Daar hebben we nooit contact mee gehad. Later hebben we het erover gehad en toen was het, waarom heb je niks gezegd? Ja, dan heb ik niks gezegd. Ik ben gewoon weggaan. Ja. En Leen, mijn oudste vriendje dus, die heb ik even een half jaar, 2 jaar niet gezien. En toen kwam ik weer eens, en toen zag ik het wel verteld, dat weet ik niet meer. En dan kwam ik om de 2, 3 jaar kwam ik wel tegen. Nog steeds wel. Het kan wel een jaar duren. Nou, als het nu meer een maand duurt, is het wel lang. Oké. 90% telefonisch hoor. Maar wel veel contact nog. Ja, wel. En hij woont in Amsterdam. Het is mijn broertje alleen. Hij heeft geen familie. Ik heb 4 zussen, nee, geen broer. Maar Leen heb ik wel. Ja, en hij heeft jou. En hij heeft mij, ja. Ja. Maar hij woont nog in Amsterdam. Hij woont nog in Amsterdam. Hij komt hier wel eens en houdt hij wel eens een week vol. En een week zit Hoeveel zit hij hier? Ja. Veel te stil hier, ik ga weer terug hoor. Het is hier me veel te stil. Nee, hij zegt het anders. Het is me veel te stil, ik wil hier weer weg. Zo plat Amsterdamse Ja. natuurlijk. Steeds langer. Well, it's 1 for the money, 2 for the show. 3 get ready now, go, can't go, but don't step to face you. You should say, well,
lay me down, slap my face, calling my name all over the place. Do anything that you wanna do. Lay off of my shoes, but don't you stand my blue suede. Well, you can do anything, but lay off of my blue suede shoes. Ja, je kan op die kant ook, maar dan loopt naar dood. Dat ben net niet, man. Ja, daar kun je lekker zijn. 7 days, Ja, dus special. Ja, nee. or 7 months ago. But the 7 doctors said, well, you were born for good luck, and that you will see. We got a $700 baby. Now don't you mess with me, 'cause you know I'm here. Ik heb al iedere voet nog toilet zitten. Because I'm here. Well, don't you put your man. Ja, mooi. Wat doet deze CD? Know me, yeah. Die man, hij oefent. Maar ik geloof dat ze nog een bier niet hebben. Het is nog niet een salet, maar zet door de polsen die met soepelbril. Man, dank u wel. Graag weer. Graag weer. Bedankt. Ja. Daar moet iedereen kiezen.